Dit zijn twee station wagons van 1,05 meter lang. Forse jongens dus. Allebei hebben ze een 4 liter V8 onder de motorkap met twee turbo's, goed voor heel erg veel vermogen. Allebei hebben ze vierwielaandrijving. Allebei hebben ze een automaat met 8 versnellingen. En dan zijn het ook nog eens allebei auto's van merken die onder de Volkswagen groep vallen. Dus je zou denken, dit is een schoolvoorbeeld van hele snelle badge engineering. Maar niets is minder waar. In de praktijk zijn dit twee totaal verschillende auto's. Deze RS6 Avant is namelijk het schoolvoorbeeld van een snelle Audi. De motor helemaal voorin, de versnellingsbak op de vooras, dan een torsiesperdifferentieel tussen de voor- en de achterwielen. En dat systeem is wel aangevuld in de loop der jaren met adaptieve luchtvering en een sperdifferentieel tussen de achterras wat elektronisch aangestuurd wordt zodat je torque vectoring hebt. Allemaal elektronische hulpmiddelen om je een handje op weg te helpen, maar de basis is nog steeds hetzelfde quattro systeem als wat Audi in de jaren 80 ontwikkelde om de rallysport mee te domineren. En hoewel er tegenwoordig andere vierwielaandrijvingssystemen op de markt zijn, heeft dit systeem wel een heel groot voordeel, namelijk de voorspelbaarheid. Onder normale omstandigheden gaat 60% van de kracht naar de achterwielen, 40% naar voren. En op het moment dat er aan de achterkant slip ontstaat, dan mag dat sperdifferentieel een heel klein beetje zijn werk doen. Dus dan gaat de achterkant een klein beetje de auto als het ware de bocht omdrukken. Maar zodra er te veel slip ontstaat, dan gaat dat sperdifferentieel hier in het midden meteen zorgen dat er meer kracht naar voren gaat. En dat maakt dat het is nu herfst, de weg is glad, er liggen blaadjes op, het is koud. Niet echt de ideale omstandigheden voor 605 pk. En toch in deze RS6 Performance, hij is nooit intimiderend of eng. Je kunt dat vermogen gewoon benutten. En dat is het grote voordeel van het quattro systeem, zijn voorspelbaarheid. Dat werkt tegelijkertijd ook vaak een beetje in het nadeel van snelle Audi's, want dat systeem is altijd reactief. Zodra er een snelheidsverschil tussen de voor- en de achteras ontstaat, gaat er onmiddellijk meer kracht naar voren. Dus je kunt theoretisch wel de auto echt de bocht ontduwen op het gas, dat je echt een uitbrekende achterkant hebt, maar dan moet je zo verschrikkelijk veel ruimte hebben, want in principe lost de vierwielaandrijving het voor je op. En dat maakt hem tikkeltje klinisch, wat aan de veilige kant. Dus dat is enerzijds een verdienste, anderzijds zou dat een tekortkoming kunnen zijn. Anderzijds is het ook zo, bij de RS5 bijvoorbeeld is dat een nadeel, omdat er zoiets bestaat als een M4. En een M4, dat voelt als echt een hele lichtvoetige, wendbare sportauto die heel erg met je communiceert. En in verhouding daartoe is de RS5 dan een beetje een doos ding. Maar in deze klasse heb je station wagons van 5 meter lang en 2 ton zwaar. Dus er is niks echt heel erg lichtvoetig. Dus dat wat afstandelijke, dat veilige, dat werkt niet echt in het nadeel van deze RS6 Avant. Daar komt bij, als je sensatie wil, er ligt een 4 liter V8 voor in de neus. En er zit hier een Akrapovic uitlaatsysteem onder. En moet je horen hoe dat klinkt als ik hem in Dynamic zet. Stap je over in deze Porsche Panamera Turbo Sport Turismo en nou, je hebt maar één bocht nodig en dan weet je dat dit echt een totaal andere auto is. Echt bijna letterlijk alles is anders, ook al klinkt het zo hetzelfde. Het begint al bij de motor, ook een 4 liter V8 met twee turbo's, maar het is echt een door Porsche ontwikkelde motor en die is anders dan de motor in de Audi. Er zijn maar heel weinig onderdelen die je kan uitwisselen. Hij heeft ook een ander karakter, hij heeft geen 605 maar 550 pk. Wel ietsje meer koppel, maar hij voelt vooral vinniger, met name in het middengebied. Als je in Sport Plus staat en je geeft gas, dan hangt hij daar meer aan. Hij bouwt sneller druk op. Wat meer race dan die Audi die gewoon in één keer een hele hoop koppel op het asfalt smijt. Ook de versnellingsbak is anders. In plaats van een achteraps volautomaat, zoals in die Audi, heb je hier een achteraps PDK-bak met twee koppelingen. Ja, het zijn allebei uitstekende transmissies hoor. Alleen deze Porsche transmissie is wat beter op het moment dat je echt maximaal hard aan het rijden bent. Je wil meerdere versnellingen achter elkaar terugschakelen. Dat kan zo'n bak met dubbele koppeling nou eenmaal wat sneller. Aan de andere kant, die Audi is in fileverkeer weer wat soepeler. Het geeft ook een beetje aan met wat voor gedachten de auto's ontwikkeld zijn. De Audi is toch wat meer comfortabel.
dit is echt ontwikkeld vanuit de gedachte van een sportwagen. Dat merk je ook in het onderstel. Er zit een hele hoop technologie in die ten tijde van de ontwikkeling van de RS6 ook nog niet beschikbaar was. Dus het luchtveringssysteem is geavanceerder. Er zit vierwielbesturing op, dus de achterkant duwt ook mee. Deze auto is daardoor zwaarder, maar voelt veel lichter. Met name als je hem in Sport Plus zet. Er is veel meer communicatie vanuit het stuur. Hij gaat direct de bocht in. De motor ligt ook wat verder naar achteren, dus de gewichtsverdeling is idealer. En dan is er nog het vierwielaandrijvingssysteem, want dat werkt ook totaal anders. Er zit een platenkoppeling in het midden. En die staat onder normale omstandigheden voor een groot deel open. Dus 80-85% van de krachten gaat naar de achterwielen. Daar zit een sperdifferentieel tussen, uiteraard ook optioneel. Maar op het moment dat je dan op je gas gaat, dan merk je ook dat in principe eerst die achteras het gaat proberen op te lossen. En als dat niet lukt, dan gaat de koppeling dicht en dan gaan de voorwielen bijschakelen. En als zelfs dat niet lukt, dan past de elektronica. En daardoor heb je als bestuurder meer invloed op wat deze Panamera Sport Turismo doet. Ondanks het feit dat het toch ook een hele forse auto is, voelt dit veel lichtvoetiger aan dan die RS6 Avant. Het benadrukt nog maar is dat ondanks dat Audi en Porsche onder hetzelfde moederbedrijf vallen, dat dat toch wezenlijk andere bedrijven zijn die ook een andere kijk hebben op het fenomeen van een snelle station wagon of snelle station wagon-achtige. Ga je kijken naar praktische, rationele argumenten, dan is de Audi waarschijnlijk de betere auto. Want hij is praktischer, je kan er meer in kwijt, het infotainment systeem werkt ergonomisch wat sterker. En dan is hij ook nog eens een halve euroton goedkoper. Sterker nog, die volledig aangeklede RS6 Avant met het Akrabi-fietssysteem en keramische remmen en alle opties die erop zitten, die is ongeveer even duur als een turbo zonder enige opties. Geef wel even te denken. En je ziet het wel hoor. Je voelt waar dat geld in zit. En hier binnen, ja, je ziet ook waar het geld in zit. Maar puur rationeel maakt dat die RS6 misschien wel de betere investering. Maar misschien is dat de vraag niet. Misschien moet je je heel simpel de volgende vraag stellen. Wat wil je? Een station wagon met sportwagenprestaties? Of een sportwagen met de ruimte van een station wagon?